Wat ging er mis vanavond? Als ik dat wist, had ik hier als winnaar gezeten. Dus dat kan ik je niet exact vertellen, maar ik moet je zeggen, ingooiruimte, alles ging geweldig. En er waren momentjes dat ik wat leuk zei, 180 is een paar finishes, maar voor de rest was het allemaal pap in de arm. Niks viel zoals ik wilde. Het ging niet soepel, het was allemaal choken. Het was verschrikkelijk lastig. Dus ik moet je zeggen, ik heb wel genoten van de opkomst. Hè. Ik kwam oplopen en denk, ja, na een jaartje of tien, ruim 10 jaar. Oh ja, dat is eigenlijk toch best wel leuk. Maar dan ben je wel moedersiel alleen op het podium als je zo'n prestatie neerzet als je zo staat te spelen. Was je nerveus van tevoren? Want het oogde alsof je niet helemaal in je lekkere doen was, zou ik maar zeggen. Nou, ik moet zeggen, ik kan gewoon beamen. De laatste tijd sta ik niet geweldig te gooien. Maar ik heb er wel nog wel de nodige uren in gestopt hoor. Het was niet fantastisch, maar bij het ingooien boven in de oefenruimte, ja, Roland Scholten was erbij. Mijn zoon was erbij. Die zei allemaal van, nou, die valt wel lekker, jongen. En zo voelde dat ook. Dus ik ging ook met veel vertrouwen het podium op. Ja, die eerste lek begon het eigenlijk al direct. Hè. Dubbel 5 en 2 keer op de huis, dubbel 15 is. Ja, vanaf dat moment liep ik eigenlijk alleen maar achter de feiten aan. 2-0 achter. Ja, dan win je die set nog. Denk je, nou oké, ga nou maar normaal doen. We zijn nu wel een beetje klaar met dat spastische gedrag van je. Maar nee, helaas. Het bleef volharden. Ik kreeg geen moment echt het goede gevoel te pakken. Terwijl er af en toe op een goed moment een 180 kwam. Hoor, die ik heel goed kon gebruiken. Of een 96 finish, maar... Ja, het is heel bijzonder om dit mee te maken. Het is bij far de slechtste wedstrijd die ik ooit in mijn leven heb gespeeld op zo'n podium. En ik heb wat slechte wedstrijden gespeeld, dat kan je vertellen. Hey Ko, ik zag ook dat je met andere darts gooide. Was daar nog een speciale reden voor? Nou ja, ik zal je vertellen. Jij kent het verhaal van Spanje. Hè? Nam ik ze mee en dit betekent de eerste toernooi daar. Dus ja, dat voelde goed. Maar gaandeweg gaf het toch wat minder gevoel. En ik zei al tegen mijn zoon en Danielle, mijn vrouw. En dan weet je, ik neem 2 setjes mee, ik ga op de avond zelf beslissen. En ik pak die andere oude pijlen weer terug. Ja, en gevoelsmatig in mijn hand. Ik voelde dat gewoon veel beter liggen en had ik beter grip erop. Maar ja, goed, op het podium was daar niet veel voor te merken. Nee, oké, het is maar net ook bij je vertrouwen ligt natuurlijk. Maar die haperingen ook, had dat dan, want af en toe stapte je goed terug en dan moest je weer opnieuw aanleggen. Kwam dat dan door die grip die je dan miste of juist nee, te veel had? Nee, het is heel vreemd. Ik stond zelf helemaal stom verbaasd hoe vaak die pijl niet van mijn vinger afgleed, de punt. En ik denk, achteraf gezien, maar op dat moment, ja, kom je daar niet op. Denk ik gewoon dat ik te hard in die das heb geknepen. En daardoor ook eigenlijk die chokeworp had. Niet echt die soepele, vloeiende worp. Waardoor je arm zijn gewoon nou soepele, vloeiende worp? Ja, normaal gesproken wel, ja. Maar voor je gevoel dan, hè. Ik bedoel, dat zat er geen moment in. Dus ik denk dat ik alle spiertjes in die arm en in de hand te veel gespannen had. Maar wat doet dit met je? Kan je dit heel makkelijk relativeren naast je neerleggen? Of ben je er toch echt wel ziek van? Ja, kijk, je kent ook de redenen wel, weet je. Je weet ook, ja, het is nog wel wat jaartjes geleden geweest dat je op zo'n podium stond. Dus het is allemaal niet zo heel vreemd. Maar weet je, het is wel heel erg vernederd maat dit. En daar moet je ook eerlijk in zijn. En op het podium zelf heb ik ook wel gedacht van... nou, het is de laatste keer ooit dat ik me hiertoe heb laten verleiden. Maar ja, aan de andere kant dan ook weer als je zo'n walkout meemaakt... Ja, denk ik ook wel weer, ja, dat is ook wel weer genieten. Hè? Dus je moet de tijd en energie in gaan stoppen. Ja, en dat zal veel meer moeten zijn dan dat ik in de laatste 5, 6 jaar gedaan heb. Maar neig je nu naar volgend jaar weer of juist niet? Jawel hoor. Ja, weet je, ik laat me niet door een dramatische prestatie en een wanvertoning uit het veld slaan. Daar zijn winnaars niet van gemaakt en ik heb genoeg gewonnen in mijn leven ook. Dus hier komen we wel weer overheen. Het is alleen heel zuur dat het op zo'n manier is. Ja. Want laten wij heel eerlijk zijn, John Paard was ook niet best hoor. Die was ook niet goed. Alleen die deed nog net even 1 dingetje iets beter dan ik. Ja, erg jammer. Nou, in ieder geval nog veel plezier. Tot wanneer blijf je daar? Misschien blijf ik hier wat trainen voor volgend jaar. Ik zou me bijna schamen om terug te komen met deze prestatie. Maar nee, zondagavond pakken we de trein terug. Oké, okay, nou, veel plezier doen we hier in de groeten daar. En we spreken je hopelijk snel weer. Dankjewel. Oké, jongens. Hoi, jongens. Succes. Hoi. Vond jij deze video leuk? En wil je als eerste op de hoogte zijn van nieuwe video's? Abonneer dan op het kanaal van 433 Darts.